Wanneer het 's morgens eb is, kunnen we met kleine bootjes vertrekken naar onze bestemming, het kleine Baco National Park, dat sinds 1957 beschermd gebied is. Het park ligt verscholen in het mangrovenbos, een uurtje verwijderd van Kuching. De mooie kustlijn wordt versierd door intrigerende rotsformaties die uit zee lijken op te kruipen. S'morgens vroeg, wanneer de zee zich terugtrekt en het mangrovenbos komt droog te staan, is het tijd voor een wandeling. Een kennismaking met enkele bijzondere bewoners. Het baardvarken onderscheidt zich door zijn prominente baard aan beide zijden van zijn snuit. De meest prominente bewoner is de wereldberoemde proboscis monkey, die alleen op Borneo voorkomt en vooral 's morgens heel vroeg is te zien. De locals noemen deze aap ook wel de Hollandse aap, gezien zijn gelijkenis met onze landgenoten, die hier het eerste voet aan wal zet op zoek naar kruiden en specerijen. De lange neus is trouwens alleen weggelegd voor de mannetjes. Eigenlijk droevig wanneer je bedenkt dat er nog maar een paar honderd van deze apen leven. Natuurlijk is de kustlijn prachtig, maar het onbekende oerwoud lokt. Er zijn verschillende routes uitgezet, maar gemakkelijk is er niet één. Je loopt over glibberige boomwortels en stapt in plassen die je niet had gezien. Een goed schoeisel is dan ook een must. In de jungle ben je nooit alleen. Onder en boven je ritselt er van alles. Het pad is steil en met de hoge temperatuur en luchtvochtigheid alleen geschikt voor doorzetters. En het blijft toch oppassen in deze andere natuur, waar we onbekende dieren en planten zoals slangen en vleesetende planten op ons pad vinden. Het steile pad voert omlaag tussen rotsblokken en boomwortels en plotseling sta je op een tropisch en bijna verlaten strandje. De helderblauwe zee die lonkt en is een heerlijke verkoeling na de klamme vochtigheid van het oerwoud. We zijn een bijzondere jungle-ervaring in het oudste en het kleinste national park van Sarawak-Rijker.